Goede vrienden, thuis achter het scherm en hier in deze kerk, laten we vandaag hier ook samen zijn, in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met u allen. Goede vrienden, op bedevaart gaan is zoals thuiskomen. Het hoort erbij, net als het vertrekken. En hopelijk heb je de hele bedevaart niet verknald door nog zoveel keer te slapen te zeggen. En dan is het weer gedaan. Hopelijk heb je echt van harte kunnen genieten van het op bedevaart zijn. Toch denk ik ook dat velen van jullie zullen zeggen, fijn, terug naar huis. Eventjes wat tijd om wat uit te rusten. Vele indrukken, vele mooie dingen hebben we mogen meemaken en mogen ervaren hier in het genadeoord. En nu is het de tijd gekomen om zoals het water in de bron, waarin gewoeld is, geworden tot rust te laten komen, helder te laten worden. Anderzijds zal de vraag gesteld worden, en hoe was het? Vertel eens, getuig dan maar van het goddelijke dat je hebt mogen meemaken, goede vrienden. In het evangelie van vandaag horen wij dat Jezus' leerlingen na een vermoeide opdrachtentocht ook toe zijn aan een beetje rust. Maar die wordt er niet gegund. De mensen blijven op zoek naar hem en naar een meester van goede herders. Naar het voorbeeld van Jezus wordt een grote beschikbaarheid verwacht. Ook wij worden uitgenodigd om elk op onze plaats klaar te staan, om goede herder te zijn voor onze medemensen. Heer, als wij dit niet altijd zijn, goede herders, willen wij eerst om vergeving bidden in deze viering. Heer Jezus, goede herder, Gij die ons stilte aanbiedt om het woord van God te horen, Heer, ontferm u over ons. Heer, ontferm u, Heer, ontferm u over ons. Heer, ontferm u, Heer, ontferm u over ons. Christus, onze vrede, Gij die ons uitnodigt één te worden met u en om ons mee te werken aan de eenheid van geest. Christus, ontferm u over ons. Christus, ontferm u, Christus, ontferm u over ons. Christus, ontferm u, Christus, ontferm u over ons. Heer Jezus, onze gerechtigheid, Gij die als goede herder voorgaat op de weg van de vrede.
Heer, ontferm u over ons. Heer, ontferm u, Heer, ontferm u over ons. Heer, ontferm u, Heer, ontferm u over ons. Mogen God zich over ons ontfermen, mogen hij ons eens bij de hand nemen, om voor altijd bij hem thuis te komen en eeuwig te leven. Even zich op in de hemel, vrede op aarde voor alle mensen van goede wil. Wij loven u, dat eeuwig, dat bidden u. Brengen u dan, wat groot is uw heerlijkheid, Heer, koning van je hand. Heer, onze God, onze Vader van O in het oren, Zoon Jezus Christus, Lam van God, voor de zonden van de wereld, Zoon van de Vader, ontferm u over ons. Zoon van de Vader, ontferm u over ons. Kijk immers naar de zonden van de wereld, niet naar onze gebeden en handen. Kijk aan de rechterhand van de Vader, neem onze handen, ontferm u over ons. Wat gij aanneemt, zijn de heiligen Heer. Gij zijt de handen van de Grote Jezus Christus, die aan de Vader, de Zoon en de Geest, in alle eeuwen leven. Amen. Laten we bidden. Hemelse Vader, gij hebt uw eigen Zoon gezonden om voor ons uit te gaan op onze levensweg. Wij vragen u, laat ons hem volgen in de kracht van de Heilige Geest. Breng ons samen voor altijd in uw stad van vrede, door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. Lezing uit de profeet Jeremia. Wee de herders door wie de schapen van mijn kudde omkomen en verloren lopen. God sprak van de Heer. Daarom zegt de Heer, Israëls God, tot de herders die mijn volk weiden. Door uw schuld zijn mijn schapen verloren gelopen en uiteengedreven. Je hebt er niet op gelet. Maar ik let wel op u om al uw misdaden. God sprak van de Heer. Zelf breng ik de overgebleven schapen bijeen, uit alle landen waarheen ik ze heb verdreven. Ik breng ze terug naar hun weiden, ze worden weer vruchtbaar en talrijk. Dan stel ik herders over hen aan, die hen werkelijk weiden. Ze hoeven niet meer bang of angstig te zijn. Geen van hen wordt nog vermist. God sprak van de Heer. Geloof mij, de tijd komt. God sprak van de Heer, dat ik een wettige afstammeling van David doe opstaan. Hij zal hen met bekwaamheid regeren en het land rechtvaardig en eerlijk besturen.
In zijn tijd wordt Juda bevrijd, leeft Israël veilig. En dit is de naam die men hem geeft, de Heer, onze gerechtigheid. Tot zover deze lezing. Tweede lezing uit de brief van de heilige apostel Paulus aan de christenen van Efeze. Broeders en zusters, door het bloed van Christus zijt gij echter, die eertijds veraf waart, thans in Christus Jezus dichterbij gekomen. Want Hij is onze vrede. Hij die de twee werelden één gemaakt heeft en de scheidingsmuur heeft neergedaald. Door in zijn vlees de vijandschap te vernietigen. Namelijk de wet der geboden met haar verordeningen. Hij heeft vrede gesticht door in zijn persoon uit de twee één nieuwe mens te scheppen. En die beide in één lichaam met God te verzoenen door het kruis, waaraan hij de vijandschap heeft gedood. En hij is gekomen en hij heeft vrede verkondigd aan die veraf waart en vrede aan hen die dichtbij waren. Want in hem hebben wij beiden in één geest toegang tot één en dezelfde Vader. Tot zover deze lezing. Alleluia, alleluia.
De Heer zij met u. Lezen met het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. In die tijd voegden de apostelen zich bij Jezus en brachten hem verslag uit over alles wat zij gedaan en onderwezen hadden. Daarop sprak hij tot hen: Komt nu eens zelf mee naar een eenzame plaats om alleen te zijn en rust daar wat uit. Want wegens de talrijke gaande en komende mensen hadden zij zelfs geen tijd om te eten. Zij vertrokken dus in de boot naar een eenzame plaats om alleen te zijn. Maar velen zagen hem gaan en begrepen waar hij heen ging. Uit al de steden kwamen mensen te voet daarheen en ze waren er nog eerder dan zij. Toen Jezus aan land ging, zag hij dan ook een grote menigte. Hij voelde medelijden met hen, want zij waren als schapen zonder herder. En hij begon hen uitvoerig te onderrichten. Blijde boodschap voor ons vandaag. U kan het afdoen, u bent verstaan. U alle koning of vader, tot heilige Christ. In alle eeuwen en Goede vrienden, toch wel een abnormaal jaar dat we beleven. We hebben nieuwe dingen moeten leren. Bidden achter een computer, op bedevaart gaan met een scherm, gekluisterd in je eigen huis. Dat is toch niet alles. We moeten nieuwe manieren vinden om elkaar te ontmoeten. Het is voor iedereen aanpassen, maar de oude boodschap heeft ook nu nog zijn waarde. Bernadette heeft me dat ook geleerd de afgelopen tijd. In de kille, natte tijd van de lockdown mochten we met niet meer dan 4 mensen buiten bij elkaar komen. Ik kon wat stoepgesprekken doen, de telefoon gebruiken, maar velen kregen huidhonger, hoorde ik op het nieuws. Ontmoetingsgemis, oogcontactverlies en noem maar op. De eenzaamheid raakte ons mensen diep. Ook in een aantal kleinere groepen. Wat kunnen we doen, is de vraag die op vele plaatsen geleefd heeft. Nieuwe dingen uitvinden en zoeken, maar alles met die computer. Ooit had ik een vuurkorf gekocht om met de vormelingen te gebruiken bij een lichtustocht. Die heb ik terug naar boven gehaald. Maar nog een beetje gedroogd snoeihout van vorig jaar kon ik hem wel aansteken en enkele mensen uitnodigen rond het vuur. Zo konden we zelfs bij vriestemperaturen trotseren en elkander ontmoeten op een veilige afstand. Een warm gebeuren, zo mocht ik het ervaren. Voor herhaling vatbaar, zeiden enkele deelnemers, en we deden het dus ook. Maar mijn hout slonk en de Maas, die hier niet ver dan vandaan vloeit, trok terug langzaam naar zijn zomeroevers. En buiten tonnen zwerfvuil liet het ook heel wat spokkelhout achter. Ik moest denken aan Bernadette Soubirous. Zij ging ook hout sprokkelen om te overleven. Ik deed het niet om te overleven, af en toe een stuk hout bij mijn wandeling mee naar huis sprokkelen, zoals Bernadette.
Het gaf leven. Het was ons zomaar door de rivier geschonken. Dat omvormen tot leven, hopelijk voor velen, was onze opdracht. Het vuur door het hout schonk ons licht in die lange avonden. Warmte in de koude dagen. Een kans om elkander toch te ontmoeten. Zo'n momenten samen zijn nodigt ons uit om eventjes thuis te komen, zoals de apostel vandaag in het evangelie bij de Jezus, om op verhaal te komen, om verslag uit te brengen, staat in het evangelie. Is dat ook niet, als we terugkomen van bedevaart, dat we dat doen? Want op bedevaart vertrekken wil altijd zeggen de intentie om ook terug thuis te komen. Rijk beladen met aandenkens en souvenirs voor de kinderen en de kleinkinderen en een kaars voor de buurvrouw en noem maar op, wat water van de bron, om het te geven aan medemensen die je goed kent en bij hen op verhaal te komen, hoe het was, wie je u allemaal gesproken hebt, eventjes ook de anderen op verhaal laten komen. Deugd hebben om het nog eens te mogen vertellen, de belevenissen van het leven en de warmte daarop bedevaart. Van de liefde en het licht voelen van de momenten van toen we nog daar waren. Het doet nog altijd deugd als je dat zo kunt herhalen. Dit jaar, goede vrienden, gaan we ook naar huis. Niet beladen met souvenirs, want we waren niet echt weg. Maar met wat we vonden mogen we beladen zijn. Net zoals Bernadette aan de oever van de rivier, daar in de varkensschot, waar altijd wel wat spronkelhout bij elkaar dreef. Met hopen hout mogen ook wij naar huis gaan, om licht en warmte te geven aan onze medemensen, om te genieten van het zomaar geschonkene, dat ons licht en dat ons warmte geeft. Thuiskomen van de bedevaart, goede vrienden, is tot rust komen en de warmte van de dankbaarheid voelen van al diegenen die je hebt mogen ontmoeten, wiens verhaal je hebt mogen beluisteren, wie je nog eens gezien hebt. Eens dankbaar zijn om het licht dat je hebt mogen ontvangen in zoveel woorden en verhalen van mensen, maar ook vanuit de Heilige Schrift, die ons weer verder op weg zetten. Dankbaar omdat we ook in de sacramenten God aanwezig hebben geweten, hier en nu. Misschien wel op afstand, zoals het hoort in coronatijd. Maar hij was er, goede vrienden. Hij is er. Omdat jij biddend op weg bent gegaan de afgelopen dagen achter de computerscherm. Thuiskomen is ook dankbaar zijn om thuis te mogen komen. Om een thuis te hebben. Omdat er nu op die heilige bedevaartsplaats plaats is voor nieuwe pelgrims die hout mogen gaan sprokkelen, zoals wij het deden, om licht en warmte mee te dragen naar een thuis, om het daar zoals wij ook uit te delen. Thuiskomen van de bedevaart is je warmen aan de mooie gebeurtenissen, aan de hartverwarmende dingen die we hebben mogen meemaken, wetende dat die warmte groeit nog heel lang na. Zeker als je het niet alleen voor jezelf houdt, goede vrienden. Als je het uitdeelt doorheen getuigen, doorheen jouw verhaal te doen, doorheen je vreugde, doorheen jouw vrede die je mag meedragen, omdat ze gevoed is door niemand minder dan onze hemelmoeder Maria en Jezus, haar zoon.
die we mochten ontmoeten in elke Eucharistie. Thuiskomen, goede vrienden, is ook weten dat je herder mag zijn, zoals Jezus, mensen op verhaal laten komen, medelijden voelen en tonen zoals Jezus en voor hen bidden of hen zelfs uitnodigen om ook een biddend mens te worden, wetende dat het gebed sprankelhout is van Gods liefde en te voelen en te zien dat het hier en nu nog warmte geeft en licht is weten dat je mag herder zijn voor de verloren en de zoekende schapen en thuisbrengen in Gods vrede, doorheen jouw dagdagelijkse ontmoeting met de Heer zelf, doorheen hen ook op hun verhaal te laten komen. We dus getuigen zijn dat wij mensen geen vijanden zijn van elkaar, maar broeders en zusters, doorheen het offer van Jezus in de Eucharistie. En er zelf vuur mogen zijn en ons aan dat vuur mogen warmen, het vuur van Gods liefde en het licht van Gods woord ontdekken. Dit in het leven van elke dag, hoe dat het zich aan ons aanbiedt, goede vrienden. Thuiskomen is ook weer beginnen om opnieuw uit te kijken naar de volgende keer, naar volgend jaar. En weten, ook dan zal er nieuw sprankelhout liggen op de oever van mijn bedevaart. Het zal anders zijn, nieuw zijn, omdat leven in vriendschap met Maria en met haar Zoon Jezus ons steeds weer een nieuwe rijkdom schenkt. We dus al verlangend uitkijken naar die rijkdom. Goede vrienden, laten we samen uitkijken, verlangen, bidden en op verhaal komen bij elkaar. Bij Jezus, met Jezus en door Jezus. Met de hulp van Gods genade, het gaat goed komen. Goede vrienden, laten we dan hier en thuis ook samen ons geloof uitspreken. Ik geloof in God, de almachtige Vader, schepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, zijn leven voor ons leven, de Vader van mij geest, en geboren uit Maagd Maria, die geleden heeft op ons gebracht, gekruisigd is gestorven en begraven, die weer gedaan is en de derde dag feestelijk genoemd, die op de Vader is vernemen, en ze is aan de rechterhand van Gods almachtige Vader. Daar zal ik komen leren, de leven en de dood. Ik geloof in de Heilige Geest, de Heilige Katholieke Kerk, de gemeenschap van de heiligen, de vergiffenis van de zonden, de wijsheid van het lichaam en het eeuwige leven. Amen. Toen Jezus de zinloosheid zag in het hart van mensen die hem gevolgd waren, had hij zeer met hen te doen, hoorden we in het evangelie van vandaag. Laten we daarom bidden voor alle mensen die als schapen zonder herder zijn. Voor kinderen en jongeren die het moeilijk hebben met de beperktheden van corona, die twijfelen aan de zin van het leven, dat we een luisterend oor, een helpende hand mogen zijn. Laten we bidden. Voor ouders en grootouders die niet weten of er voor hun kinderen en kleinkinderen nog wel een toekomst wacht. Dat we allen meewerken aan een eerlijke, leefbare, respect- en liefdevolle wereld. Laten we bidden. Voor allen die genieten van verlof en vakantie
voor allen die het op reis, op kamp of bedevaart gaan moeten missen. Dat ze in de rust en het thuis zijn, wegen mogen vinden naar elkaar en naar God toe. Laten we bidden. Voor allen die werken aan vrede en verzoening, overal waar ruzie, haat en oorlog de bovenhand hebben. Voor allen die zoeken naar grotere eenheid rond de christenen, laten we bidden. Voor ons allen die onze vriendschappen op afstand moeten beleven, dat we creatief blijven om elkaar die vriendschap te laten voelen, laten we bidden. Voor de gehuwde koppels, dat ze dagelijks de moed en de tijd vinden om samen te bidden en zo mee te werken aan de fundamenten van een levende kerk. Laten wij bidden. Laat je Zoon God voor alle mensen goede herder zijn, een inspiratiebron voor velen die mensen van goede wil zijn, vandaag en morgen en tot in eeuwigheid.
God, de veelheid en verscheidenheid van offeranden uit het oude verbond, hebt gij verenigd in het ene en volmaakte offer van het kruis. Ontvang nu uit onze handen deze gave en heilig ze, zoals gij het offer van Abel hebt gezegend. Laat dan het welzijn van allen ten goede komen, wat ieder van ons afzonderlijk heeft bijgedragen, tot eer van uw naam. Door Christus onze Heer. De Heer zal bij u zijn. Verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Heilige Vader, mag u de eeuwige God oprecht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken altijd en overal. Gij hebt deze aarde geschapen, met al wat zij bevat. Gij hebt tijden en seizoenen ingesteld en de mens gemaakt naar uw beeld. Heer, uw wonderlijke schepping hebt gij aan hem ook onderworpen. In uw naam mag gij over alles heersen en u altijd prijzen om het werk van uw handen door Christus onze Heer. Daarom met alle engelen en heilige loven en aanbidden wij u en zingen u toe vol vreugde. Gij zijt waarlijk heilig onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig dan deze gave met de dauw van uw heilige geest, dat zij voor ons mogen worden tot het lichaam en het bloed van Jezus Christus, uw Zoon en onze Heer. Toen hij werd overgeleverd en vrijwillig zijn lijden op zich nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het aan zijn leerlingen met de woorden: neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij na de maaltijd op de kerk, sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem aan zijn leerlingen met de woorden: neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Zijn dood en verrijzenis en dag die God binnen bij jou en de levensbrood en de kerk van het Heer. Wij danken u dat je ons waardekeurt om voor uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo delen wij het lichaam en het bloed van Christus en wij smeken u, dat wij door de Heilige Geest mogen vergaven tot één enige kudde. Denk toch, Heer, aan uw kerk verspreid over de hele wereld, dat daar liefde volkomen wordt in heilig volk, met Franciscus onze paus en Patrick onze bisschop, en alle die heilige dienstwerk verrichten. Gedenk ook onze broeders en zusters die reeds ontslapen zijn in de hoop der verrijzenis. Vandaag bidden we in het bijzonder voor al onze overleden familieleden, vrienden en kennissen, voor al onze overleden medebedevaarders. Ja, Vader, alle gestorvenen dragen we op in uw zorg. Neem hen aan en laat hen verschijnen in het licht van uw gelaat. Wij vragen ontferming over ons allen, omdat wij tezamen met de Maagd Maria, de moeder van de Heer, met de apostelen en met al de heiligen die hier eens leefden in uw welbehagen,
waarlijk bevonden worden het eeuwig leven deelachtig te zijn en u te loven en te eren door Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer. Door hem en met hem zal hij geprezen zijn, Heer onze almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Aangesproken door het gebod van de Heer en door zijn goddelijk woordonderricht, durven we samen te bidden. Heer Jezus Christus, je hebt aan uw leerlingen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Laat niet op onze fouten en tekorten, op ons zoeken en ons twijfelen, maar op het geloof van uw mensen. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam, maak ons één. Gij die leeft in eeuwigheid. De vrede van de Heer zij altijd met u. Geven wij ook aan elkaar en ook eventueel bij ons thuis een teken van vrede. Zalig, gelukkig mogen wij alle zijn, omdat het Jezus zelf is die ons uitnodigt aan dit feestmaal. Zie het lam Gods, de verrezen Heer, die wegneemt de zonde van de wereld. Heer, gij die waarde laat, ons spreken is ons God.
We weten dat onze paus een Maria-vereerder is. Samen met hem willen we Maria vereren, zoals we die terugvinden in zijn boekje Wees gegroet, Maria. Verering van Maria op de Plaza de España. Heilige en onbevlekte Maagd, tot u die de eer van ons volk zijt en de bedachtzame behoedster van ons bisdom, wenden wij ons in vertrouwen en liefde. U bent de mooiste, o Maria. In u is geen zonde. Wek in ons een hernieuwd verlangen naar heiligheid, dat de glans van de waarheid mogen schijnen door onze woorden, dat het gezang van de naaste liefde mogen weerklinken in onze handelingen, dat de zuiverheid en de kuisheid mogen wonen in ons lichaam en ons hart, dat de hele schoonheid van het evangelie aanwezig mogen zijn in ons leven. U bent de allermooiste, o Maria. Het woord van God is in u vlees geworden. Help ons aandachtig te blijven luisteren naar de stem van de Heer. Laat ons niet onverschillig zijn voor de hulproep van de armen, dat we niet afstandelijk zijn bij het lijden van zieken en van hen die ons nodig hebben. Dat we geraakt worden door de eenzaamheid van ouderen en de kwetsbaarheid van kinderen. Dat wij allen steeds elk menselijk leven beminnen en eren. U bent de allermooiste, o Maria. In u leeft de perfecte vreugde van het gelukzalig leven met God. Help ons, opdat we de betekenis van ons leven hier op aarde niet uit het oog verliezen. Dat het zachte licht van het geloof onze dagen mogen verlichten. Dat de troostende kracht van de hoop onze stappen mogen richten. Dat de aanstekelijke warmte van de liefde ons hart mogen bezielen. Dat de ogen van ons allen op God gericht blijven, waar de ware vreugde is. U bent de allermooiste, o Maria. Luister naar ons gebed, verhoor onze smeekbeden, dat de schoonheid van de barmhartige liefde van God in Jezus ook in ons mogen zijn. Dat deze goddelijke schoonheid ons mogen redden, ons bisdom en de hele wereld. Amen. Laten we bidden. Heer, gij hebt ons ingewijd. In uw goddelijk mysterie sta uw volk genadig bij. Doe ons van het oude naar het nieuwe leven overgaan, door Christus uw Zoon, onze Heer. Van
Lieve mensen, met deze viering sloten we onze online Maria-bedevaart af. Omdat we dit jaar niet naar Lourdes noch naar Banneux konden gaan, gingen we 8 dagen samen op weg met Maria. Je kon de verschillende vieringen via filmpjes volgen op de verschillende websites. Die filmpjes kan je trouwens in de toekomst nog opnieuw bekijken. We hopen dat we via deze weg toch intens mochten verbonden zijn met elkaar en met Maria. En wij kijken met veel verlangen en grote hoop uit naar volgend jaar. En we weten zeker dat we al in de verenigingen hard aan het werken zijn om de bedevaarten van volgend jaar weer voor te bereiden. De Limburgse diocesane bedevaarten en het Limburgs Banneux dankt u die meevierden en meebaden met ons. Zij danken ook alle mensen die op een of andere manier meewerkten aan de realisatie van dat project. En wij wensen u voor de volgende tijd alle vrede en alle goeds. De Heer zij met u. Goede vrienden, beste bedevaarders, we voelen ons misschien wel een beetje als schapen zonder herder, maar op uitnodiging van Maria mogen ook wij regelmatig bij ons thuis tijd maken om stil te staan en om in ons biddendste te bidden. We mogen ook regelmatig tijd maken om misschien eens een medemens op te bellen, een sms'je te sturen of een kaartje te schrijven. Zo mogen we ontdekken dat het naar hen is, de schapen zonder herder, dat God ons zendt. Net zoals hij eertijds Jezus gezonden heeft. Mogen God dan ook ons allen zegenen als Vader, Zoon en Heilige Geest. En gaat dan alle heen in vrede.